en superleuk dat jullie kijken naar een nieuwe aflevering van mijn slijgmanege-serie. En in deze serie ga ik mijn eigen slijgmanege bouwen. En ik denk dat dit aflevering 7 of 8 is. Ik heb eigenlijk geen idee, maar ik heb al superveel dingen voor mijn manege gebouwd. We hebben een wasplaats, een poetsplaats, een binnenbak, een voerkamer. Ja, ik heb echt al zoveel dingen gemaakt. En mocht je nou een aflevering hebben gemist, dan staat in het i'tje de afspeellijst met alle manege-serie video's. Maar er is nog steeds één ding wat ik op mijn manege mis. En je hebt het vast al aan de titel gelezen. Want in deze aflevering ga ik het weiland voor de paarden maken. We hebben natuurlijk al stallen en paddocks voor de paarden. Maar om de paarden nou de hele dag op zo'n kleine ruimte te zetten is ook een beetje sneu. Dus we gaan een heel groot weiland maken. Maar goed, ik ga natuurlijk niet een simpele grasmat maken. Ik wil echt een weiland maken met bloemetjes en zandpaadjes. Ik wil er echt wel een feestje van maken. Dus heb je nou heel erg veel zin in deze video en wil je nog veel meer slijgvideo's zien? Dan een duimpje omhoog en abonneer hier beneden op mijn YouTube kanaal. Nou, heb je dat gedaan? Dan kunnen we beginnen met de video. Dus heel veel kijkplezier! Ja, en daar zijn we weer. En dit keer met het weiland. En voordat we daarmee gaan beginnen, hebben we natuurlijk een hele grote houten plank nodig. Voor degene die het leuk vinden om dit weiland ook na te maken. Deze houten plank was 60 centimeter lang en 33 centimeter breed. En het was een MDF plaat van 6 mm. Eigenlijk was het idee om er een paddock paradise van te maken. Maar daar vond ik het stuk hout eigenlijk net niet groot genoeg voor. Dus werd het vandaag, ja, een weiland. Oké, maar ik wil wel in mijn weiland een beetje een paddock paradise verwerken. Dus ik heb hier een papiertje en dat is zandpatroon. En ik heb natuurlijk allemaal houten palen. Maar ik moet ook nieuwe houten balkjes gaan zagen. Kijk, dit is dan het boekje waar ik dat plaatje uit heb. Dat is een boekje van de Action en daarin zaten allerlei papiertjes met bijvoorbeeld zand of hout. En we hebben natuurlijk het gras voor de grasmat. Maar wat ik hier aan het doen ben is aan het uitmeten hoeveel van die zandpapiertjes ik ongeveer nodig heb. Nou, hier ben ik ook alvast aan het uitmeten hoeveel houten balkjes ik nodig heb. En ik heb nog een beetje een voordeeltje van vorige keren. Want we hebben al een keer eerder een paddock gemaakt en een stapmolen. En toen hadden we exact dezelfde houten balkjes nodig. En ik had er een paar over, dus ik had er al een paar, ja, op voorraad liggen. Nou, en als ik dan weet hoeveel houten palen ik nodig heb en hoeveel ik er nog moet afzagen en verven, ga ik de zandplaatjes vastlijmen. En dat doe ik eigenlijk gewoon met normale lijm. Ik had het ook met lijmpistool kunnen doen, maar dat gaat dan wat meer bobbelen als het opdroogt. En dit soort lijm, ja, dat is gewoon wat platter. En tada, je kan zien dat ik een heel gek flubbertje overhoud aan de andere kant. Want ja, dat hou ik gewoon over. Dus we kiepen hem om en dan pak ik een mesje. En dan snij ik heel voorzichtig dat stukje papier weg. En tada, dit is het stukje zand geworden voor ons weiland. Nou, dan gaan we aan de slag met iets wat vreselijk is om te doen. En dat is namelijk de grasmat aanleggen. Dat is heel irritant, want die grasmat die laat los. Dus daarom doe ik het ook op de grond. Want het geeft echt een enorme rotzooi. En als ik klaar ben, dan kan ik gewoon stofzuigen. En dan is alles weer opgeruimd. Alleen, ik had niet zoveel graspapier meer. Dus ik moest echt even uitmeten van, oké, hoe ga ik dit uitmeten als het precies past op dit houten stuk. Maar door een beetje te gaan passen en meten, lukt het me uiteindelijk wel om de grasmat, ja, erop te plakken. En tadaa, daar hebben we het weiland met het stukje paddock. Maar hij is wel een beetje kaal en een beetje neppig, want het is echt zo'n hele dikke streep tussen het weiland en de paddock in. Dus dat gaan we natuurlijk beter maken. We hebben hier namelijk een heel mooi doosje en daarin zit zand. En dat doosje hebben we eerder gezien tijdens het maken van de stapmolen. En ik heb hier ook nog restjes met gras, want ik zei al dat het zo'n enorme rotzooi geeft. En die dingetjes die kan je ook natuurlijk opruimen, in een bakje doen en dan kan je dat later weer voor je grasmat gebruiken. Oh, en dit is ook heel belangrijk voor vandaag. We hebben hier lijmspray. Oké, en als je de stapmolen video hebt gekeken, dan weet je nu al wat ik ga doen. En heb je die video nog niet gezien, dan staat die in het i'tje. Maar we gaan nu een paadje aanleggen. Om het weiland wat speelser te maken en wat natuurlijker ga ik een zandpaadje aanleggen. Dat is eigenlijk gewoon het paadje wat de paarden de hele tijd lopen in het weiland. En dat is het mooie van die lijmspray. Want als je dat heel voorzichtig op die grasmat spreekt, dan strooi je er een klein beetje zand overheen. En op die manier kan je dus echt, ja, een looppaadje maken. Ik vind dat zo leuk om te doen. Je moet wel heel voorzichtig te werk gaan. Want als je te veel lijmspray doet, dan zit er overal lijm in. Dan gaat alles plakken en dat is ook niet goed. Oh ja, en hier gooi ik het boven de container. Gooi ik het leeg. Want ja, ik strooi natuurlijk ook heel veel zand mis. Dus dat moeten we even leeg gooien. Want anders ligt straks overal in het huis zand. En dat willen we ook niet. Maar je kan nu al zien dat de lijmspray heel erg goed zijn werk doet. En dat gelukkig het meeste zand mooi blijft zitten op het looppaadje. Nou, en we hebben natuurlijk ook nog een beetje van het gras. Dus her en der ga ik de mat nog
nog een keertje insprayen en doe ik daar nog een beetje van het nepgras op en weer een beetje zand. Een beetje afwisselen om hem wat minder saaiig en net wat meer echt te maken. En oh ja, zoals je misschien ook kan zien, heb ik ook zand gedaan op het zandpapiertje. Ja, heel gek, zand op zand. Maar het is natuurlijk heel gek als ik op het ene stuk gewoon papier heb en de rest is ineens echt zand. Dus ik wil het natuurlijk wel heel realistisch maken. En we hebben natuurlijk ook de scheiding tussen die paddock en het weiland en die is ook heel erg hard. Maar als we daar natuurlijk ook een beetje zand op sprayen en een beetje gras op sprayen, dan wordt die overgang wat minder hard. Tada! En dan is dit hoe ons weiland eruit ziet. En hij is nog een beetje nattig van de lijmspray, maar dat gaat vanzelf opdrogen. Hij ziet er in ieder geval al een stuk beter uit dan een paar minuten geleden. Oké, en we zijn weer binnen. En ik had natuurlijk al een beetje afgemeten waar ik de paaltjes wil neerzetten. Dus ik was nu aan het kijken hoeveel houten paaltjes heb ik nog nodig en moet ik nog gaan bijzagen. Volgens mij is dat houten balkje trouwens 9x9 mm. En zoals je kan zien had ik maar een paar houten balkjes extra nodig. Dus dat scheelt. Dus dan pakken we mijn zaag weer. En dan gaan we proberen te zagen. En als je dit ook wil doen, vraag dan de hulp van je ouders. En ga niet zomaar zagen, want je kan zo in je vingers zagen. En ja, vraag gewoon de hulp van je ouders. En als je de balkjes dan hebt afgezaagd, dan pak je schuurpapier. En dan ga je met dat paaltje over het schuurpapier heen. En op die manier wordt het balkje wat gladder. En ziet het er wat beter uit. En het is ook zachter voor je vingers, want anders zou je de hele tijd splinters krijgen. Oké, en ik heb een bepaald systeem in mijn hoofd voor dit hek. Want we hebben al een paar keer een hekwerk gemaakt, maar dat was elke keer met touw. En voor een weiland vind ik dat gewoon niet stevig genoeg. Dus we gaan een goed stevig hekwerk maken. Want ja, het is wel gewoon een weiland waar paarden heel veel in staan. Dus zoals je kan zien, zie je al dat ik daar twee paaltjes heb met twee dunnere stokjes. Dat wordt het hekwerk. En in dat hekwerk komt ook nog dit zwart-witte touw. En dat zwart-witte touw, dat is stroomdraad. Yay, stroomdraad. Nee, ik vond dat wel heel realistisch om ook stroomdraad toe te voegen aan het weiland. Dat zie je ook in de meeste weilanden. Dus het hekwerk bestaat zeg maar uit twee dunne balkjes en daartussenin komt ook nog een beetje stroomdraad. En die dunne plankjes, die maken we gewoon van ijsstokjes. Nou, zoals je kan zien heb ik het hele circus hier weer uitgelegd, want ik ben nu namelijk aan het tellen, oké, hoeveel ringetjes en gaatjes moet ik gaan maken? Want dat stroomdraad, dat ga ik door de balkjes laten lopen. Dus ik moest even gaan uittellen van, oké, hoeveel balkjes hebben er dan gaten nodig? Want het zou zonde zijn als ik in een balkje een gaatje ga boren, terwijl dat eigenlijk helemaal niet nodig is. Nou, dat doe ik dus omdat ik het stroomdraad door de balkjes wil laten lopen. Maar we hebben natuurlijk ook een ingang nodig voor het weiland. En dat wil ik echt gaan maken met een hek. Dus ik moet ook ringetjes gaan maken voor dat hek. En ik moet natuurlijk ook begin- en eindpunten maken voor ringetjes voor het stroomdraad. Dus ik heb dat hier allemaal uitgetekend hoe ik verschillende balkjes graag wil hebben. Alleen ik kwam er later achter dat ik en paaltjes was vergeten en sommige tekeningen niet goed waren. Dus als je dit echt wil gaan namaken, let dan niet al te veel op deze tekening, want er zaten dus een paar kleine foutjes in. En hier was ik dan eigenlijk vooral de gaatjes aan het aftekenen waar dat stroomdraad dan doorheen moet. Het moet allemaal natuurlijk een beetje op dezelfde hoogte. Nou, en daar zien jullie het al, met de boor boor ik dus gaatjes, ja, in de paaltjes voor het stroomdraad. Tadaa! En dit is hoe het eruit ziet. En ja, het ziet er natuurlijk een beetje gek uit, want het hout gaat ook een beetje kapot. Maar dan gebruiken we weer ons schuurpapiertje om het weer mooi en netjes te krijgen. Huppatee! En daar hebben we de bruine verf weer, want die hebben we heel hard nodig. We hebben natuurlijk ook geboord in de paaltjes die al bruin waren. En dan zie je de originele kleur van het hout weer. Dus met een heel dun kwastje ga ik die gaatjes bruin verven, zodat het alsnog weer, ja, gewoon één kleur is. Maar ook de houtjes die nog geen bruine kleur hebben, die moeten we natuurlijk bruin gaan verven. En we hebben natuurlijk een heleboel ijsstokjes. En we hebben ook echt een heleboel ijsstokjes nodig. Want we gaan dus een dubbellaags hekwerk ding maken. En zoals je ziet, ja, zijn we die hier aan het verven. Want ook de ijsstokjes moeten in dezelfde kleur als het hekwerk. En ja, dat was echt heel erg veel verven. Maar dat was wel leuk om te doen. Een tip voor als je dit soort dingen moet doen is, zet op je computer, laptop of iPad of weet ik het wat, een leuke serie aan of een film die je al heel vaak hebt gezien. Want dan hoef je ook niet op de film te letten, want je weet al wat er gebeurt. Maar dan heb je wel wat leuks op de achtergrond. Want anders kan het, ja, wel een beetje saaiig zijn. En dan, ja, nu was ik gewoon ondertussen een leuke film aan het kijken. Nou, we zijn ondertussen al even verder en je kan zien dat ik al heel veel bruin heb geverfd. Het is echt zoveel. En tadaa! De houten bakjes zijn allemaal bruin en ik ga nu alvast aan de slag met een stukje van het hekwerk. Want het hekwerk, dat maken we vast met een soort van ring. Dus ja, ik leg later wel uit hoe en wat. Maar hier ben ik dus die twee ringen aan het maken die vast moeten aan het hekwerk. Echt, het hekwerk, dat komt later pas, maar ik moet alvast iets voorbereiden voordat ik die hele manege in elkaar ga zetten. Of nou ja, weiland dan. Ik doe dat met dat saté-stokje, zodat het mooi rond wordt en vervolgens met het tangetje
knip ik het af, zodat ik zo'n rondje krijg met een pinnetje. Kijk, ik heb er hier 4 gemaakt, maar volgens mij had ik er uiteindelijk 6 nodig. Kijk, en dat uiteinde, dat steek je dus in een van die geboorde gaatjes. En zo steekt er dus een ringetje uit, ja, bij die houten palen. Met een lijmpistool plak ik dat heel voorzichtig vast, want het moet natuurlijk wel goed gebeuren. Het is allemaal heel klein, dus heel voorzichtig allemaal. Oké, en ik had natuurlijk afgetekend waar ik die houten balken wil hebben, maar die moeten op die grasmat. En die grasmat is een beetje, ja, hobbelig. Dus dat gras, dat snij ik weg met mijn mesje, zodat ik die balken goed op kan zetten en hij niet scheef gaat staan. Nou, dat moet ik eigenlijk in elke hoek doen waar ik het heb afgemeten en ja, dan gaat het hopelijk goed. Hoppatee, en dan is het tijd voor ons lijmpistool en komt er steeds meer vorm in ons weiland, want dan kan ik dus de houten balkjes gaan vastplakken. Nou, dat is best wel leuk om te doen, maar je moet wel goed opletten, want het moet recht, het moet niet scheef en ze moeten allemaal even hoog zijn en ja, het is wel leuk om te doen, want op deze manier zie je gewoon steeds meer van, jee, het komt af. Maar ook als je dit doet, moet je heel goed opletten, want ik had hier een fout gemaakt. En dat is wel jammer. Deze paal, je ziet het al, die ringetjes zitten naar links. Maar die moeten naar rechts, want aan de rechterkant zit de ingang. Dus ik moest het er heel voorzichtig afsnijden en vervolgens weer erop plakken. Maar dat is wel jammer. Het ging nu goed, maar het kan natuurlijk fout gaan of scheuren. Maar ja, zo moest hij dus eigenlijk staan, andersom. Tada! En dit is hoe het weiland eruit ziet. En het weiland krijgt steeds meer vorm. En ik was echt wel blij hoe het eruit gaat zien. En ik ben ook heel benieuwd hoe het er straks uit gaat zien in combinatie met de paddocks en de stappolen. Maar we zijn natuurlijk nog lang niet klaar, want we hebben al die ijstokjes geverfd voor het hekwerk. En ik gebruik hier een slijgpaard, zodat ik eventjes goed kan afmeten van oké, hoe hoog wil ik die balkjes precies hebben? Want ik wil het natuurlijk super realistisch maken. En zoals je kan zien, teken ik het niet af, maar plak ik het maar gewoon in één keer op. En dan weet ik ongeveer van oké, zo hoog moet het zijn. En dan ga ik gewoon van links en naar rechts werken. Ja, kijk, ik heb de rechtse opgeplakt en nu werk ik gewoon naar links, werk ik door. En het maakt echt niet uit als het allemaal scheef zit. Ik denk, als je bij mijn dingen eens goed kijkt, dan zul je zien dat het op sommige plekken ook niet helemaal recht zit. Maar jongens, het maakt niet uit. Het gaat erom dat je plezier hebt. En als het er dan ook nog eens leuk uitziet, dan is het mooi meegenomen. Nou, we zijn ineens heel veel verder, maar dit was echt super veel werk. Ja, ik ben de laatste 2 stukjes nu aan het afknippen. Moet je ook heel voorzichtig doen, want voordat je het weet heb je zo weer een paal afgebroken. Het was echt zoveel werk om dit allemaal te maken. Maar je zou eigenlijk kunnen zeggen van, oké, we zijn klaar. Maar nee, we willen natuurlijk nog stroomdraad. En ik heb hier nog bruine verf, want zoals je net al zag, had ik dat stukje hout afgeknipt. En dan krijg je natuurlijk altijd weer dat stukje hout te zien. Dus wat ik ook hier aan het doen ben, is weer alle houten balkjes een klein beetje aan het verven, zodat je niet ziet dat we het hebben geknipt. Kijk, deze paal die ging echt 100 keren fout. Ik had het soms niet eens op beeld staan, maar dan zat die weer scheef. Of die houten palen zaten weer scheef. Oh, dus deze was helemaal beschadigd en moest ik opnieuw bijwerken. Dan gaan we verder met het volgende onderdeel, namelijk stroomdraad. En ik had hier heel erg veel zin in. Gewoon puur omdat het er gewoon heel erg leuk uitziet. En dit was ook echt wel een werkje om te maken. Ik maakte een soort van naald. En daarin wikkelde ik een stukje van dat touw. En die naald, dat was eigenlijk gewoon ijzerdraad. Want ja, dat ijzerdraad moest ook straks een hoek maken door zo'n paal heen. En een naald kan dat niet. Dus dit is mijn fantastisch geïmproviseerde naald. En daarmee konden we door de gaten die we hadden geboord. Maar dit was echt wel heel moeilijk. Want ik had natuurlijk dat touw en het was best wel wat dikker. En die gaatjes waren heel klein. En dan had je nog het ijzerdraad wat je er doorheen moest frummelen. Dus die rechte stukken, dat ging heel erg makkelijk. Je ziet ook, ik ben al door de eerste paal heen. Tweede paal gaat al wat moeilijker. Maar die hoek, oh jongens, ik denk dat ik al een half uur heb gedaan over die hoek om dat stukje touw met ijzerdraad door een hoek te krijgen. Het was zo moeilijk, maar het is gelukt. En kijk, hier ga ik ook weer door het volgende stuk hekwerk. En ik denk dat dit uiteindelijk wel het moeilijkste was van het hele weiland. Kijk, en nu kunnen we dus ook zien waar we die ringetjes voor nodig hebben die we aan sommige palen hebben gemaakt. Want het uiteinde van dat touw, dat knoop ik daaraan vast en zo strak mogelijk dat het touw heel goed strak staat. En dan knip ik dat uiteinde knip ik los en met een lijmpistool dicht ik dat knoopje, zodat het knoopje niet per ongeluk los kan schieten. Ja, en de andere kant, die heeft natuurlijk ook zo'n ringetje en heeft ook een uiteinde van het touw. Dus ook daarin maak ik een knoop. Hoppatee, en dit is hoe het weiland er nu uitziet met palen. Hekwerk en nog stroomdraad. En ja, we zijn al ontzettend ver, maar we gaan nog verder met een heel groot project. En dat is namelijk de deur. Of nou ja, deur, hekwerk, heksluiting. Geen idee hoe je dat noemt. Oké, in het hekwerk dat maak ik met een bepaald systeem dat ik ook in mijn oude slijgmanege heb. Dus het werkt al goed. Een van die palen die dus steeds fout ging, die ik net liet zien, had 2 van die ringen. Nou, dit gaan we zo meteen maken. Dat is dus de deur of de sluiting. Die heeft ook een paal en met ook 2 ringen.
En zoals je kan zien zit er tussenin een soort van satéstokje. En dat satéstokje dat zorgt ervoor dat het hek straks open en dicht kan. Nou, zometeen laat ik ook zien hoe het eruit ziet als je het nu niet snapt. Maar dit is het hekwerk dat we vandaag gaan maken. Het is een beetje op schaal getekend en je ziet ook welke vorm ik graag wil hebben. En je ziet natuurlijk ook de sluiting van het hek. Want het hek moet ja, ook gewoon sluiten en open kunnen. En dat maak ik met een soort van haakje. En je ziet dus dat ik nog een paal moet maken met twee ringetjes. Nou, ik was dus hier inderdaad al een paar palen en een paar ringetjes vergeten. Maar ja, daar kom je altijd achter als je dan met zoiets bezig bent. Ja, deze paaltjes die moesten natuurlijk ook die ringetjes hebben waar ik het over had. Dus die ben ik nu aan het maken. En ze hebben natuurlijk ook een bruine kleur nodig. Nou, ik denk dat jullie inmiddels wel weten hoe ik deze palen maak. Want het is eigenlijk in elke video hetzelfde. Maar het is goed om het te onthouden, want het is allemaal wel belangrijk. Oké, en hier ben ik dat satéstokje aan het afmeten. Het is ook letterlijk echt een satéstokje. Dus die heb ik hier afgeknipt en die gaan we natuurlijk ook bruin maken. Zodat die goed in de stijl is van de palen. En ik had hier nog 4 extra ringetjes. Volgens mij zei ik aan het begin van de video dat ik er nog 2 ging maken. Maar ik heb er dus 4 extra gemaakt. Waarom 4? Nou, we hebben er 2 nodig voor dat satésokje zometeen. En we hebben er 2 nodig voor de echte sluiting van het hek. En die gaan we weer op dezelfde manier vastmaken als die andere. Ja, en bij 1 houten balk was ik vergeten om een gaatje te boren en een ringetje vast te maken. Dus dat moest ik ook achteraf nog doen. Dus ik had het gaatje al gemaakt. En dat ringetje moest ik er nog in plakken met het lijmpistool. En bij die balk waar dan straks die satéstok in komt, had ik een kleine ondersteuning gemaakt met de achterkant van een ijsstokje. Kijk, nu zie je dat ik dat systeem een beetje ga maken. Het satéstokje komt in het midden en links en rechts zit die balk. Ja, er moet natuurlijk een hekwerk nog aan worden vastgemaakt en daar zijn we nu mee bezig. Die doe ik natuurlijk op dezelfde hoogte als die andere stokjes. Het is echt heel goed passen en meten waar ik hem precies wil hebben en dan weer goed vastmaken met het lijmpistool. En er komt natuurlijk een sluiting en die sluiting die ben ik hier aan het maken. Ja, het is heel moeilijk uit te leggen en ik denk misschien ook een beetje moeilijk om te zien, maar het is gewoon met een dunne ijzerdraadje en dan zorg ik er gewoon voor ja, dat het hek dicht blijft zitten. Dus als er een paard tegenaan duwt, dat hij niet open gaat, zoals in de normale weilanden zeg maar. Oké, als dat aan het drogen is, dan ga ik verder met de volgende stap en dat is namelijk het hekwerk iets luxer maken. Ja, het ziet er leuker uit als dat hek wat anders is dan het andere hekwerk, maar het maakt hem ook steviger. Want ja, dan gaat toch steeds iedereen naar binnen, het gaat steeds open en dicht, dus het moet wel goed stevig zijn. En ik maak eigenlijk dat ding wat ik had getekend, dus in een soort van V-vormpje. En verder is het niet zoveel bijzonders, ik heb het gewoon van Google. Maar het was echt super moeilijk om te maken. Ik denk dat dit samen met dat stroomdraad het meest moeilijke was. Oh kijk, je ziet nou links trouwens de sluiting, hoe ik die heb gemaakt. En rechts zie je de balk met de 2 ringen waar straks het satéstokje in komt. Maar ik ben wel heel blij met mijn hekwerk. Maar zoals je kan zien is die op verschillende plekken een beetje beschadigd, omdat het niet goed lukte. En dan gaat het kapot, want dan moet je het losmaken. Dus ik pak de bruine verf weer en ik ga het weer repareren. Oké, en als dat aan het drogen is, ga ik verder met iets nieuws. En dit hebben jullie al kunnen zien in de kantine video. We gaan namelijk kleien. Woehoe! Ja, dit is afbakklei en dat heb ik ook gebruikt in de kantine video. En dan kan je dus alles in je eigen vormpjes maken. Dat ga je afbakken in de oven en dan wordt het hard. En dan kan je het dus overal voor gebruiken. Dus ik had hier al eventjes geoefend met een waterbak. En ik heb hier een liksteen gemaakt. Dus het was even om te testen en ik vond het eigenlijk wel heel leuk. Dus ik dacht, oké, ik maak er gewoon nog een, want dan kan ik het jullie een beetje uitleggen. Maar ik had hier echt geen tactiek voor, jongens. Ik probeerde maar wat in de hoop dat er een waterbak zou uitkomen. Ik had een stukje klei gerold en dat bouwde ik om mijn vinger heen. Dat was een beetje de vorm van het waterbakje. Ja, het was echt wel heel erg moeilijk en het was echt maar gewoon een beetje proberen en een beetje kleien. Dus ik heb er echt geen tactiek voor. Je moet het gewoon proberen en in de hoop dat het dan wat moois uitkomt. Als je in ieder geval dat vorm van het bakje hebt, dan ben je al een hele eind op weg. Dan is het niet zo moeilijk meer. Want dan maak ik nog de achterkant van het waterbakje en dat is eigenlijk gewoon een verdikt rechthoekje. Want dat gaan we natuurlijk vastmaken aan de houten balk van het weiland. En we hebben ook nog dat soort lipje nodig. Dat is dat ding dat als een paard op dat grijzige drukt, dan komt er dus water uit dat bakje. Dat is een beetje hoe dat systeem werkt. Nou, en met een satéstokje en nog een ander klei dingetje probeer ik het nog een beetje te fatsoeneren in de hoop dat het een waterbakje wordt. Maar ik was uiteindelijk wel blij hoe het eruit zag. Ik vond het wel ja, op een waterbakje lijken. Maar we gaan het natuurlijk nog afbakken in de oven en daarna verven. Oké, en dan is het tijd voor de liksteen. En die is niet zo heel erg moeilijk, want eigenlijk maak je gewoon een vierkantje. Die klei je gewoon met je vingers en dan doe je er een satéstokje doorheen. Want dan krijg je dat gaatje. En dan heb je eigenlijk een liksteen. Tadaa! Nee, deze is niet zo moeilijk. Dus als je iets wil maken van afbakklei, dan is dit wel een hele makkelijke.
Nou, we zijn klaar, dus het is tijd om ze gaan af te bakken in de oven. En als je wil weten hoe je dat moet doen, kijk dan even in de kantine video, want daar laat ik het wat uitgebreider zien. Ik heb hier al de twee waterbakken, die zijn afgebakken in de oven. Dus dat betekent dat ze helemaal hard zijn geworden en dat ik ermee kan gooien. Ja, liever niet, maar dan zouden ze zeg maar niet meer kapot gaan. Oh ja, en de likstenen ook. Maar in die normale kleur zien die waterbakken er een beetje gek uit. Dus ik heb hier groene verf, want in mijn hoofd zijn die waterbakken altijd donkergroen. Dus dan gaan we die waterbakken ook donkergroen maken. En ik moet zeggen, de kleur verf viel mij eigenlijk een beetje tegen. Want dit was eigenlijk gewoon gifkikkergroen. Maar ja, ik had het er al op gesmeerd. Dus ik ging maar gewoon door met verven. Maar later zul je zien dat die waterbakken wat donkerder zijn. En dat ik er wat zwart doorheen heb gedaan. Nou, en voor die likstenen had ik eigenlijk een foutje gemaakt. Want eigenlijk had ik de pastel moeten doen voordat ze in de oven gingen. Want dan kon het opdrogen. En nu blijft het niet meer plakken. Dus ik had een andere tactiek bedacht. En dat was, ik smeerde er vernis op. En gelijk achteraan die pastel. Zodat het alsnog een beetje bleef plakken. En die tactiek, die werkte. Yay! Dus een fout die ik had gemaakt, die kon ik gelukkig weer herstellen. Ik moest eigenlijk een andere volgorde doen. Kijk, ik pakte gewoon een beetje vernis. Ik deed mijn kwastje eroverheen. En dan gelijk met hetzelfde kwastje over de pastel, zodat je dat een beetje uitsmeert. Nou, en even later zijn de likstenen opgedroogd. En dan pak ik een stukje zwart touw. En die kan je natuurlijk door dat gat heen steken wat we hebben gemaakt. Knip je touwtje af. Maak je een heel mooi knoopje. En dan heb je een liksteen op een touwtje. Ja, is hij bijna klaar? Is hij bijna klaar? Hij is klaar. Tadaa! En dat doe je ook met de tweede liksteen. En wauw, ik ben er echt wel heel erg blij mee. Ik heb gewoon twee likstenen gemaakt. En het is helemaal niet zo moeilijk om te doen. Maar juist heel erg leuk. En ja, ik ben echt gewoon blij met het resultaat. En de waterbakken die waren eigenlijk nog niet helemaal klaar. Maar ik was wel heel benieuwd hoe het eruit zou zien als ik dat waterbakje al grijs zou maken. Zeg maar dat lipje waar dat paard dan zeg maar op moet duwen. Dat is altijd een beetje ijzerkleur, grijzig. Dus ja, dat deed ik ook. En ik was gewoon heel benieuwd hoe dat eruit zag. En ik vond het heel cool. Oké, en als dat aan het opdrogen is, dan gaan we verder met iets anders. Nou, we hebben het weiland. Dat ziet er heel cool uit. Eigenlijk is het al klaar, maar ik vond het een beetje simpel. En ik heb jaren geleden al iets op AliExpress gekocht. Want toen wist ik dat ik deze video ooit ging maken. Dat wilde ik gewoon heel graag doen. En wat dit zijn hele kleine plantjes. Deze plantjes die zijn gewoon groen met wat wittige bloemetjes. Maar ik heb ook deze plantjes. En dat zijn eigenlijk gewoon een beetje grashoopjes of net wat stukken hoger gras. En ik heb ook deze dingetjes. Dit zijn planten met bloemetjes eraan. Dit vond ik echt wel het leukste om te doen. Nou, ik had natuurlijk een tangetje. Daarmee kon ik het goed vastpakken. En met mijn lijmpistool plak ik vervolgens die grashoopjes vast op het weiland. En ook hier had ik geen tactiek. Ik ging het gewoon vastplakken in de hoop dat het een beetje mooi zou worden en realistisch. Her en der deed ik dan een plantje met rode bloemetjes. En dan deed ik daar weer twee van die andere plantjes naast. En die grashoopjes, die had ik natuurlijk ook nog. Maar dit zorgde er wel voor dat het weiland veel meer afwisseling kreeg. En dat het ook een echt weiland was. Want ja, heel veel weilanden die hebben gewoon onkruid in het land. Of dan is er een hele hoge plant die de paarden niet eten. Dus ik vond het ook zo leuk om dat wel na te maken in mijn weiland. En dan zijn dit de waterbakken. Woehoe! Ze zijn nu iets meer donkergroen en met het grijzige lipje. En ik was echt wel heel blij hoe ze eruit kwamen te zien. Want dit is echt de allereerste keer dat ik deze waterbakken zo ging maken. Dus daar kwam het moment van de waarheid. Ik kon de waterbakken gaan vastplakken aan de palen. Dus ik deed er eentje bij de ingang, zodat de paarden bij de ingang kunnen eten. En ik deed een waterbak precies aan de andere kant, aan de tegenovergestelde kant van het weiland, zodat de paarden daar kunnen drinken. En dat ze dus heen en weer moeten lopen als ze wat willen drinken. We hadden natuurlijk ook een plek nodig voor de likstenen, maar dat is niet zo heel moeilijk, want die hoef ik niet vast te lijmen. Ik heb natuurlijk dat hele mooie touwtje gemaakt, dus ik kan ze gewoon zo hoppatee op een paaltje hangen en ja, elk moment verplaatsen wanneer ik maar wil. En het moment van de waarheid, past het satéstokje nog steeds tussen de houten palen in en kan het hekje open en dicht? Tam, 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 tam. Het antwoord is ja! Het systeem werkt. Nog een beetje krakmikkig, want het moet een beetje soepel worden. Maar het weiland kan open en dicht. Dat betekent dus dat we klaar zijn en dat jullie kunnen kijken naar het eindresultaat van het weiland waar ik echt super hard en lang aan heb gewerkt. Dus ik wens jullie heel veel kijkplezier voor het eindresultaat.
hem heel erg mooi vinden. Ik ben er in ieder geval super blij mee. En vind het ook heel fijn dat de paarden eindelijk wat kunnen chillen op, ja, weiland. Laat zeker even in de reacties weten wat ik de volgende keer voor de manege moet maken. En misschien ga ik dat de volgende keer maken. Doe nog een dikke duim omhoog als je deze video heel erg leuk vond. En abonneer hier beneden op mijn YouTube kanaal. Want ik maak nog veel meer slijgvideo's. En dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken. En tot in de volgende video. Doei doei!